zijn 2 heel intense weken geweest, leuke weken, aan hoge snelheid. Na heel veel informatie, heel veel plezier, heel veel diepgang. Het is echt het is iedere dag een klein beetje leren geweest. Weer een stapje verder met het orkest. Ambrose is echt een muzikaal breekijzer, dus elke dag was een nieuw avontuur of zo. Dit is echt een dingetje. Deze tournee was echt een dingetje. De afgelopen 2 weken waren heel intens, maar super interessant. Heel hard gewerkt aan de muziek. Mooie muziek die wel zijn aandacht nodig had om het allemaal bij elkaar te krijgen. We zijn gaan zoeken naar een soort van grote kwartetsetting. Dat we heel intuïtief kunnen spelen, heel fel op interactie kunnen spelen, heel fel op verbinding kunnen spelen. Dat we er zo ver in zouden kunnen gaan, dat is wel iets wat ik niet had verwacht. Ik hoorde Miles voor het eerst denk ik op Kind of Blue, zoals heel veel muzici. Kind of Blue was voor mij een van de eerste jazzplaten die ik had. Dat vond ik gewoon qua sfeer en qua klank een prachtige plaat. Wat natuurlijk heel speciaal is aan Miles, is dat hij zichzelf stilistisch gezien opnieuw en opnieuw uitvond. Dat hij steeds een andere weg insloeg, nadat hij enorm succesvol was met hetgene wat hij dan had gedaan. En dat is wel een bepaalde soort van risico nemen wat heel inspirerend is voor mij persoonlijk. Miles betekent voor mij in eerste plaats als trompetist heeft hij mij mee gevormd als muzikant en als trompetist. Heel veel de richting van de muziek veranderd en mee beïnvloed. En daardoor kom ik constant in contact met andere stijlen, andere bezettingen, nieuwe muziek. Ja, het is heel motiverend. When you're checking out Miles Davis, you don't transcribe Miles Davis and try to figure out the notes. You kind of have to study his life and you read his autobiography and get more in his head and behind the reasons why he did certain things as opposed to what he did. I think maybe the most important thing is his influence on me as an artist as opposed to a trumpet player or just a musician. You know, I believe that Miles, just like other artists that I am influenced by, like Joni Mitchell or Stravinsky or whoever, they were able to ask themselves periodically if what they believed yesterday they still believe today. And I think that is, I don't want to say one of the roles of a great artist, but that is what most great artists tend to do, is just to question what they believe and then redefine themselves. Zijn timing is ongelooflijk. De kwartnoten van Miles is altijd iets waar ik met iedereen over praat, denk ik. Zijn sound en de storytelling kwaliteit van zijn spel is een soort van magisch. Je kan het niet echt analyseren hoe die daar nou precies op gekomen is. Het is natuurlijk een soort mythisch figuur en met een goede reden. Ambrose had de verbinding met Wayne Shorter en Herbie Hancock. Zij stond dan ook weer rechtstreeks in verbinding met Miles. Het is ook heel mooi om te zien hoe dat in muziek eigenlijk, en zeker in jazzmuziek, we spreken echt over zo'n compacte geschiedenis, hoe kort dat alles bij elkaar zit. En om dat dan te mogen ervaren in deze week, want dat is een tweede graad. Je staat eigenlijk, er zijn rechtstreekse verhalen die via hem tot bij u komen. We hebben heel veel gepraat, ook over muziek en over de lessen die hij gehad heeft van de muzikanten. En het ding is dat hij gewoon met de muzikanten gesproken heeft, gewerkt heeft, die basically zo de source zijn van jazzmuziek. En zo dichtbij de source komen, dat is gewoon een hele speciale ervaring. En dit gaat niet over virtuositeit of techniek, of het gaat hem over een verbinding of zo met de source. We hebben al andere mensen in het verleden als solist gehad en
Bij Ambrose is het, hij staat open voor elke suggestie, hij werkt mee aan de muziek. Het voelt alsof hij een van het orkest is eigenlijk. Het is niet dat hij daar op zijn eilandje staat vooraan op het podium een solist te wezen. Hij is ook echt wel begaan met de kwaliteit van natuurlijk wat hij doet, maar ook wat wij doen in ondersteuning van wat hij doet als solist. Wat heel fijn is met Ambrose is dat, ook al is het soms wel, lijkt hem een beetje een timide gast, als je er echt 1-op-1 contact mee hebt, dan heeft hij echt wel het hart op de tong en is super eerlijk. En hij deelt eigenlijk ongelooflijk graag. Ja, het is een waanzinnige muzikant. Hij is zo creatief, technisch zo vaardig en elke avond is een hele belevenis, want hij maakt er altijd iets anders van, zoals het hoort in de jazz. Je moet absoluut op je tenen blijven. Ja, je moet fris blijven, je moet aandachtig blijven, want op elk moment kan er iets gebeuren. Dus we blijven altijd zeer geprikkeld van begin tot einde. Ik vond het gewoon ook wel leuk om Mascalero samen met hem te spelen en om die energie echt van op een meter afstand te voelen. En dan het orkest achter u, dat geeft dan ook wel een enorme boost. Dit project is eigenlijk het eerste project waarin Lennart als artistiek projectleider volledig het heft in handen neemt. Niet alleen de muziek, de arrangementen die hij geschreven heeft, maar ook de repetities heeft geleid, de volledige productie mee heeft getrokken samen met de productie. Maar ik heb er alle vertrouwen in en dat is ook zoiets dat met deze 2 weken vol dat vertrouwen groeit, omdat je ziet dat alles werkt. Oké, hij schrijft superveel op van wat hij wil, maar als je dat uiteindelijk in het moment dan ervoor kiest om iets anders te doen, dan juicht hij dat heel erg toe. En dat is voor mij een hele fijne manier van muziek maken, want dan kan je altijd op zoek gaan naar het moment. Ja, als je dan even niet voelt wat er staat en iets anders doet, dan kan er weer een soort magie ontstaan. En dat is wel geloof ik heel speciaal binnen zo'n big band setting, juist omdat er natuurlijk veel instrumenten zijn. Dus je wil dan controle uitoefenen op iedereen. En hij heeft het toch voor elkaar gekregen om op een of andere manier die controle toch los te laten op bepaalde momenten. En genoeg vrijheid te creëren voor iedereen om in het moment te zijn. Dus dat was wel heel speciaal om te merken. Ik moet zeggen dat ik zeer verrast ben door de professionaliteit en de kunde van Lennart. Ik vind dat hij fantastische arrangementen geschreven heeft en dat hij de band op een zeer professionele manier kan leiden. En we zijn tot een fantastisch resultaat gekomen, dankzij hem eigenlijk. Ook de presentatie doet hij geweldig goed. En hij speelt als een beest. Als Lennart naast Ambrose staat, vind ik dat wel echt, dat is kicken. Die twee samen, maar heel straf, heel straf. I met Leonard maybe 7 years ago when he was a student in Antwerp, and I was already really impressed with his dedication to the craft of music, the process, getting behind the sort of mysteries of all of this stuff. And he and I actually kept in contact. He was someone, I have these people around the world that I consider to be very serious about music, and anytime I have a question or a thought, I send them things. And so over the last 7 years, Leonard and I have exchanged thoughts and concepts and things like that. But I'm very impressed with him as an artist, and of course as a saxophone player. And it's really interesting to see him as a leader here in the big band. I find him to be really humble and great at communicating ideas with a huge amount of empathy and respect for the musicians. Brussels Jazz Orchestra is een fantastische groep mensen. Dat maakt het ook een stuk gemakkelijker. Ik moet niet vechten om die leiding te kunnen nemen of om die verantwoordelijkheid te pakken. Die wordt aan mij gegeven, die wordt gerespecteerd en er wordt op een enorm gedisciplineerde manier gewerkt. Waardoor dat eigenlijk gewoon een plezier is om dat te kunnen doen. En dan wordt het niet leiden vanuit een verplichting, maar wordt het echt plezier, omdat dat een verlengstuk van je artistieke visie wordt. Waardoor dat je toch wel op een heel leuke manier kunt werken
om dat artistiek plaatje op de wereld te zetten. Maar daarnaast is het ook gewoon muziek overkoepelend echt een week geweest waar ik toch wel meer dan 1 keer compleet door elkaar ben geschud geweest. Ik denk niet alleen ik hoor, ik denk dat dat al voor het hele orkest geldt. Eigenlijk is het heel simpel. Eigenlijk is het ook redelijk klein. Maar het is omdat er is iets opengebroken. Dingen die al jaren op slot zaten, waarvan dat je in de loop van een tijd aan begingen denken waar dat je dat niet meer kon of niet meer had. En dat je dat ze begingen geloven. Dat je nu opeens voelt van... Dat is niet waar. En ook in het orkest. En natuurlijk hebben wij dat. Natuurlijk kunnen wij dat. Come on. Let's go. Ik heb eigenlijk mijn eigen plek teruggevonden voor een stuk op muzikaal vlak. Door die dudes. Door gewoon te luisteren en te kijken en te voelen en te denken, alright, ja. Maar door al die concerten die we gedaan hebben, is het begin zelf leven, die muziek. En begint dat zijn eigen bestaan te hebben. Zo. En dat is iets dat niet al te veel voorkomt. Zo. Je hebt nooit echt de kans om die hele weg te kunnen afleggen tijdens die 2 weken. En dat is wel een enorme ervaring. Ik vond het fantastisch inspirerend om een bende muzikanten zo naar elkaar toe te zien groeien. De show is echt gegroeid. Van de eerste show tot nu is echt... de muzikanten zijn veel meer tight aan het spelen, heel strak. Creatiever ook. Dus echt zo noemen we dat. De lijm, het werkt allemaal. Tijdens deze tour heb ik nog meer beseft hoeveel risico je moet durven nemen, denk ik. Door de muzikanten, door Ambrose. Er is een periode voor dat we met Ambrose speelden en er gaat een periode zijn dat we na met Ambrose hebben gespeeld. Wauw. En de periode na, daar wil ik echt elke minuut van meemaken.